Hartelijk welkom bij het muziekuurtje Ab Gent, waarin we aandacht besteden aan de apostolische muziek in de achterliggende 100 jaar. Deze maand vragen we ons af wat de apostolische jeugd werd meegegeven. Dat doen we aan de hand van liederen, want meer dan gesproken woord blijven die in de ziel gegrift. 80 jaar geleden werd aan de schooljeugd verteld dat ze braaf en gehoorzaam moesten zijn, zoals in de volgende liederen. Verder stond de apostel in veel liederen centraal. We hebben in de aarde, wiens liefde groot en
Zuster Griffioen wist met haar meisjeskoor, de Apple Blossom Sisters, een lichte toon aan te slaan.
De muziekbundel voor meisjes en jeugdkoor uit 1980 was veel ernstiger. Hier stond de toewijding aan de apostel en zijn werk centraal. U hoort enkele jeugdkoorliederen gezongen tijdens jeugdappels. Thank you.
De meisjeskoorliederen in die bundel hebben eenzelfde inhoud. Verbonden met en dankzij de apostel kon je wat betekenen voor je medemens.
In de jaren 90 werden tijdens de jeugdappels enkele nieuwe zangkoorliederen geïntroduceerd. Thank you.
De toon van de huidige kinderkoorliederen is heel anders dan vroeger. Het gaat om begrip voor de ander en samenwerken. Als wij tweeën samenwerken, dan gaat alles dubbel goed. En het is meteen te merken, als je reddend zwemmen moet. Met mijn aanwezigheid geluk en liefde.
zon geeft al zijn stralen, die donkere wolkenbui. De maan zijn zachte schijnsel, een uienplant een ui. De bomen geven zuurstof, dat maakt dat ik niet stik. De aarde geeft ons voedsel, dat is mooi. En wat geef ik? We komen aan het einde van dit muziekuurtje. Rob Tijdeman stelde het programma samen. Rob Buitenkamp maakte de video's. Klaus de Bes zorgde voor de techniek. En Beate Haas-Dullaert presenteerde het. We sluiten dit muziekuurtje af met What a Wonderful World, gezongen tijdens het Jeugdappel in 2000.